Welkom in Marta's atelier. Een paar dagen geleden kwam ik een winkel binnen en ik zag hier dit doosje pastel liggen. Het zijn soft pastels van Talens en er zitten 24 staafjes in. Alle kleuren die in dit doosje zitten staan hier afgebeeld. En wat zeggen ze zelf? Met Talens Art Creation kun je op een makkelijke manier creatieve ideeën neerzetten. Ze zijn gemaakt met hoog kwaliteit pigmenten, waardoor je levendige en intense kleuren krijgt, dus dat is al goed. En deze kleuren zijn makkelijk aan te brengen en te mengen. De vierkante vorm maakt de pastel geschikt voor zowel detailwerk als het inkleuren van de grote vlakken. Ze zijn geschikt voor gebruik op diverse oppervlakten zoals papier en karton. Kortom, ideaal om mee te experimenteren. Dus dat klinkt al goed. Ze zitten zo verpakt in het doosje. Er zitten geen papiertjes rond, wat ik wel een pluspunt vind, want je moet ieder papiertje er toch afhalen als je ermee wil werken. Dus we gaan eens zien. Dus je kan met de kant van het krijtje heel makkelijk lijntjes plaatsen. Puntjes. En je kan ze op de zijkant gebruiken. Op die manier. Kan ik ze nu mengen? Inderdaad, dat lukt al. En ze geven niet al te veel stof af. Dus dat is ook wel een pluspunt. Ondertussen ben ik water gaan halen. En stel dat ik bijvoorbeeld een appel wil tekenen. Dit is dus gewoon aquarelpapier. Daar zit een groene kant aan, daar zit een rode kant aan. En er scheen dan ook nog wat geel in het midden. Als ik daar nu met water op wil werken, dat lukt toch enigszins. Ik ga nog wat schaduw bijtekenen. Dus dat zou je kunnen gebruiken als onderschildering. De conclusie is dat je met deze krijtjes dus alles kunt doen wat je met de duurdere soort kan. De vraag is nu natuurlijk, koop ik een goedkopere soort of koop ik een duurdere soort? Wel, al naar gelang. Bijvoorbeeld, je hebt nog nooit met pastel gewerkt en je wil wel eens proberen hoe dat lukt voor jou. Dan zou ik echt wel aanraden van koop gewoon een goedkoop setje. Je hebt hier een range van 24 kleuren, dus daar kan je al wat mee. Stel, je vindt het heel leuk om te doen, dan kan je altijd nog een duurdere pastel kopen.
Wanneer je nu na een tijdje beslist van, goh, ik zie dat wel zitten, werken met pastel, en je wil je arsenaal gaan uitbreiden, dan kan je eventueel opteren om duurdere pastels te gaan kopen. Nu, je hoeft echt geen doos van 100 of 200 krijtjes te kopen. Je kan bijvoorbeeld een klein setje kopen. Dit zijn hier blokspastels. En dit is een setje van donkere. Dus alle krijtjes die hierin zaten waren donkere kleuren. Maar er zitten hier geen in van bloks. Er zitten hier Giro in. En Giro is ook een merk van pastel, maar een heel dure soort. Als je ze nu vergelijkt met de krijtjes van Talens, dan zie je ook dat ze heel wat minder groot zijn. Dus ze zijn minder groot en ze zijn een stuk duurder. Je kan dus krijtjes apart aanschaffen. Dit kan van zowel Sennelier, van Bloks, van Giro enzovoort. En dat is wel heel erg interessant, want soms heb je nood aan een bepaalde kleur. Als je in een landschap zit, zal je meer nood hebben aan een range van groenen en een range van blauwen voor de lucht. En die kan je dan gaan aankopen apart. Dus je hoeft geen volledige sets te kopen. Er bestaan achter wel sets van een volledige range blauwe of een volledige range groene. Je moet maar eens zien naar online winkels wat er allemaal te koop is. Is daar nu een verschil tussen? We gaan eens zien. Dus dit is een pastel van Giro. Dus deze zijn ook niet echt zacht. Deze van Sennelier zijn veel zachter. Ik hoop dat je het hoort. Ik zal nog eens... Dus dit zijn Giro. En dit zijn Senneliers. Dus de Senneliers zijn heel erg zacht. Als je dan vergelijkt met een pastel van Royal Talens hier. Die zijn ook ietsje harder. Zoals je ziet is hier veel meer pastel of veel meer pigment vrijgekomen dan deze goedkopere soort. Dus idem dito voor deze Sennelier. Er is dus keus genoeg en voor ieders beurs is er wel wat te vinden. Volgende week toon ik hoe je een blad aquarelpapier voorbereidt voor pastel met de Clear Gesso van Liquitex. Eens droog zal ik daar een pasteltekening op zetten en dit van Papavers. Dit was dus een kleine uitleg over de pastels hier van Royal Talens. Hopelijk vonden jullie dit interessant. En tot volgende week. Dag!